smakelijk eten. Hap, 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 hap. Dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Eet maar op, hap, hap, hap. Het jaarlijks burgemeesterontbijt vond vrijdag plaats in de raadzalen van Hulst en van Sluis. En dus werd er lekker gegeten door de leerlingen. Een crackertje met kaas. Yoghurt en krusli. Een cracker met komkommer. Ik heb een boterham gegeten met smeerkaas en boterham met kaas gegeten. Normaal gesproken eet ik een bakje krusli met een beetje yoghurt en een beetje vers fruit erin. En vanochtend hier? Vanochtend hier heb ik net een matzo gehad met een beetje jam erop. En eet je dat thuis ook wel eens? Nee, eigenlijk helemaal niet. Ik zou het niet elke dag eten, maar het is prima. Was het lekker? Ja. Hoe was het om hier te mogen eten? Leuk en heel bijzonder. Het is gewoon leuk om met heel de klas een keer te ontbijten. En het is heel gezellig. En waarom is dat belangrijk? Omdat je gewoon gezond moet eten. Want anders dan kan je ook gewoon moeilijk concentreren op school en zo. Als je niet gegeten hebt, als er geen brandstof in je zit, kun je ook niks opnemen. Dus het is heel belangrijk dat je goed ontbijt, dat je gewoon lekker brandstof binnen hebt. Dat je lekker kan werken, kan leren, gewoon dingen kan doen. En als je niet ontbeten hebt, op een lege motor of een lege benzinetank, je rijdt je auto ook niet. Het was al een hele belevenis om überhaupt op de fiets naar hier te komen. En dan mochten we even in de raadzaal een kijkje nemen. Dus dat vonden ze ook heel interessant. En nu lekker ontbijten, dus we boffen. Heb je zelf vanochtend al gegeten? Ja, stiekem wel. En ik heb tegen de kinderen gezegd, als je eet, eet een klein beetje. We moeten nog wel op de fiets, dus, maar niet te veel, zodat ze hier wel lekker kunnen eten. En volgens mij gaat het goed. Je had toch niet stiekem thuis al een beetje ontbeten voordat je hier naartoe ging, hè? Weet je wel. Nee. Ja, ik had al 2 pannenkoekjes op. Dus je zat eigenlijk al bijna vol toen je hier naartoe ging. Ik had er expres, het waren hele kleintjes dus. Het was niet zo heel erg.